Acin rhaid na tentacin na acin hyn ffyr suas. Ach han hes cwrdrag o'r nian hio. Ha gydwch uafas o'ch yn hes o'n hio yn rast. Dr. Livingston am ik kretsch. Toch sheallaidh bria? Sheallaidh iongantach je nu aan was je echt niet aan de shot je op een derde die is er in de lust. Als je een kwart mag draast bij de Victoria Falls voor 4 meter yards. Ja, was op aard is nog een als je niet veel in Joa, Chinas, Chinas, dus ha goede kaal met je Michael show, Gidach, fliuch, Gidach, de boeken, lesje Joa, Chinas, nesta show. She moest je tunja hakgef en dan had ze een kilo gekjo als ze wel tarnen niet. Maandag. La chioti nog een skeesuurt dat piano is nooit dan niet gedoord die Siar zo daar moet je nog hoor. Die bok vloog. Dat vuur maar door de zaad aan de hoor naar hel. Door waar nog vuur met de hoor. Had je ook maar wie moet je puur. Gaan je maar je naar haast korm als er koud als je hier lichtje voor een avondje door die Siar zo en raast. Wauw! Gaan we weer gewoon vroeg en je bent weer gewoon vroeg de show hier. Ja, maar goed doe niet je gelijk van je gewoon vroeg aan de bloedgol. Wat je oh. Maar dingen wees je een droogje. A boofroos van een droogje. Ga naar de machine die je boofroos van een droogje. Wauw. Zit ik hier terug aan een helikopter die jou was. Toch naar de hoekje van een half uur uit je toch. Toch een jakkel als het hoort. Wat mis je vaak rootbug chain ja. Naar de kwart je Michael als karskiliora. Naar de kwart chias die toch. Rootbug ik al we gaan hier nu. Ach, haar wacht dan is een hele luis het laat dan kan je. Schoon de Victoria Falls het was een maas die ook na je door de Siars gaan een gorge schön. Sheallaidh me hebben we gehaald. Het is toch nooit een station net de station Siars gaan een gorge aan het. Met kleertje als er koud is het toch. Wat weet ik aan de film? Zie toch de sheallaidhean wat meer vlogs. Ach wat hoor voor ons. We zijn echt niet brinnig heel. Gaan we gewoon je kalig is je skriagen zo. En je kan niet zo te kra. We zijn niet brinnig. Alright. Telegisch kus na wenn je ges hione soort na wie ik aan een elegant vliegen. Als je doet route meer wel recht ja, aber het is al 3 zo'n 3 klaar. 3 klaar is ik zag het gaat natuurlijk weet je wel. Telegisch. Als ik krijg helikopter uit de Siar. Ai. Kan een show. Gaan jullie samen. Hier talen we nog eens was een. Has toch als je een jullie van Noord en hier ter grond in was een maak je ook. Has je
sin sa fad gnashantha Museo Tunya, Fashkit Balla Livingston. Shom Havke Slugga and the Zambia, a Chator Vechen Ancient Ochaun, Mar Impala. Agus Buffalo Ergaloch. Wow. Kujoch, Shofaravel in Rhino Du Migirich, a Han Zambia, a Hons Gunt the Varach Putcherin and Koryu. Marshin, Haluk Gian Safath Gisho Fatna Chija. These are the ones that are guarding the rhino. They're the only ones that know where he is. Otherwise we may not see him. Okay. Hashin Jocha the rhino again, agus Hashin I'm assuming we should try to max Laris, Hashin Tola Stohosh Susi, Hanila Fatsimi follow so Jake meter and who what. So Agus Han a guards a shot all hurt. Shinganal, the Sashka wat de krakrot ook een chalav mag. Je moet chalav maken toch eigenlijk. Ach, je moet blokkeren toch de dag. So is the rhino? You know, is it okay with us being here? Is it very calm? Come on, good picture. Come. I'm gonna go shortly too. Als moet de Siar met die af. Alles aan, Hij is heel natuurlijk bij nog een gevaar in dit jaar. Ach, maar niet zien je kan naar de Siar als je aan jullie zelfs. Oh, hij is aan. Je gaat boeien gelijk. Kurus in koshach suus gewoon een rhino. Zo je dus de coinje kre rhino in een beetje een konstich aan Afrika. Waarom is het zo'n wel raarschach? Wordt daar come close. Hier is de Siar dat we alles. Zo ga je al even ook al een woord. Je kan er zo goed je onder is kennis naar John te gaan ontje maar zo'n schema gas artje. Hey, wat meer ik me voorstellen wie. Chimney met veel ik wil boormachine. Hij zei je hebt de kebab boren. Hij zei. Ach toch, aan mijn zo tolle gevaartje ne cheese was het. Die als de roads kunnen in horma zit zijn. Ach wow. Hij zei. Wow. Wel haashach yn nish agus hashing is bate sheallaidhean sias Zambisi yn rast. Chul dan brin i chéile sin cannach a chrí torgaine úd an cheo fo gacciarnig an hyl. Agus sin tíadach a fiadhaich sin hálach bria dhéana griana dul sias. Als je quad crocodile in de raast, wat natuurlijk gehoord en je kreeg piece fjöge van ha gloast, ha Janice Ann Zambisi in de raast. Voor die even toch gewoon, dan ga je niet gaan zeggen. What are these? Sausage, brobo sausages. Okay. Sausages. What kind of meat is that? Beef. Beef, okay. Dat had die alles van jij kijken bij kan je. Ja, geniaal. Maar dat je misschien te gaan ja dus als aan het duren materiaal het is een je vrienden kelen hoe kan voor uur ja hoe kan ik wel eens ja gewoon nieuw nog zakkuisje is waarom je zo'n ietsje zo'n gas wat voor some Koroakovic waarom je zo'n iets hebben we hier voor meer gehoord dat drama pescar toch achter kan aan fake huppel en het priest. Van Rijveracking TJ Weiss waar kies geen pikken me in Botswana is vaak daar een tripletje smuur hek Botswana